volkslied het Wilhelmus. Ik wil u allemaal vragen om door aan mij te doen verstandig de man te geven. Schuppen, G, 8. Reserveer, geweer. Aan de voet. Dankjewel, compadre Sint-Cecilia, onder leiding van de heer Macht Haberts. Dankjewel. Zet af, geweer. Op de plaats, rust. Rust. Vandaag zal wij de Niels de Groot Schutterie van Voerendaal. Deze dag de gemeente, die Voerendaal Ubersberg is eigenlijk vandaag. Met de uitstekende prestatie voor wij zonder derde prijs op het voetkader van het overlast. Helaas kunnen ze deze t-shirt omdat ze ook op het nummer 1 hebben gekregen. En dan willen ze aan de lopen beginnen en nummer 1 en dan denk ik dat ze zeker met trots de prestatie van Burgerwijk ontvangt van het aanwezige publiek. Ik wil u wel vragen op een applaus voor Voerendaal, want die gaan eerst voor die mensen die dat zeker al hun ogen hebben. Voor de opening van het stadelaar wil ik het woord geven aan de voorzitter van Sint-Pilatus, de Boekstarig, de gastheer, de heer Joen Otmans. Dankjewel, Guido. Welkom allemaal op het plateau van Ubersberg, omringd door het Heuvelland en de Mijnstreek achter ons. Het mooiste plekje hebben we hier eigenlijk voor u uitgezocht om er vandaag een heel mooi feest van te maken. Het is prachtig, in ieder geval een hartverwarmend, als in de vuurbereiding van dit generatiefeest kan terugvallen op zoveel vrijwilligers. Die dus allemaal op alle mogelijke manieren helpen en ondersteunen. Dat maakt ons als Sint-Pilatus heel erg trots op hun werk. Voor ons in ieder geval een stimulans om de schutterscultuur op niet alleen op het eigen doel, maar in het hele publiek goed te dragen. Daarom ook onze welgemeende dank aan al die vrijwilligers die zich belangloos inzetten om er een mooi feest van te maken. Dank ook aan onze sponsors, zonder ook voor het in ieder geval niet mogelijk om dit feest te organiseren. Dank aan de familie Almans voor het ter beschikking stellen van het prachtige feestterrein hier hebben. Hoe dat allemaal een heel mooi uitzicht had over ons Limburgs landschap. Dank ook aan de gemeente Voerendaal en de voetbalvereniging die de wedstrijdterreinen ter beschikking hebben gesteld. En dank aan het federatiebestuur en aan de juryleden die vandaag de hele zware taak hebben om allemaal een oordeel te vellen op die verschillende wedstrijden. Schuttersruim, schuttersvriendinnen, dan wens je u hier veel succes bij de diverse wedstrijden. Zorg dat we er hier een mooie feest van maken en dat hier vanochtend gezond en wel en met een heel goed gevoel naartoe zit gewoon. Dank u wel. Dank u wel, voorzitter. En als volgende is de burgemeester van de gemeente Voerendaal, oftewel Ubersberg, de burgemeester Daniel Lukken. Dankjewel. Welkom allemaal. We staan hier vandaag in het mooie Ubersberg. Dan begin ik ook nog een keer hier. Welkom allemaal. We staan hier vandaag in het mooie Ubersberg. Met het Limburgs heuvellandschap en de woorden die Ubersberg zo kennen en staan. En vandaag staan we stil. We zijn wat ons verbindt en waar we trots op zijn. Allereerst een woord van dank aan onze schutterij Sint-Pilatus, die
omdat wij vandaag bij hem te gast zijn voor deze mooie dag. Deze schutterij is springleven. Met meer dan 100 leden, met meer dan 50 jaar vrouwendienst, maar ook met jonge vlaggedragers en jeugdmarketentels. Ook precies 65 jaar geleden was deze schutterij destijds het Zuid-Limburgs Federatiefeest op te organiseren. En nu, 65 jaar later, nog steeds een schutterij diep geworteld in de samenleving. Een groeiende vereniging waar iedereen met plezier naartoe gaat en iedereen zich thuis voelt. Wat fijn om te zien dat hier vandaag met zoveel mensen bij elkaar zijn gekomen. Vandaag is een dag die een unieke cultuur in zijn volle glorie laat zien. Want schutterijen vertegenwoordigen een traditie teruggaat tot in de middeleeuwen. Dit Limburgse Federatiefeest is een toonbeeld van Limburgse cultuur, traditie, saamhorigheid en trots. En het woord trots gebruik ik heel erg graag. Want ik ben trots op Voerendaal als gemeente, dat wij de gastgemeente mogen zijn van dit feest. Trots op het dorp Borsberg, die zich de afgelopen dagen als vrij heeft opengesteld en vele bezoekers heeft mogen verwelkomen. Trots ook op de organisatie, die maandenlang bergenwerk hebben gezet om dit prachtige feestweekend samen te stellen en te regelen. En trots op de vele vrijwilligers die al dagen in de weer zijn, voor en achter de schermen. En dan wil ik graag één vrijwilliger met name noemen. En als ik één noem, noem ik eigenlijk ook al die vrijwilligers. Dus dat is weer goed. En als ik Wim bedank, dan bedank ik al die vrijwilligers die zich hebben neergezet om dat prachtige feest mogelijk te maken. Wim, met jou, ook al die vrijwilligers, dank jullie wel voor die belangeloze en tomeloze inzet. Laatste, in het eerste, ben ik ook trots op al die schutterijen die wij hier vandaag verwelkomen en die zich aan ons gaan presenteren. En tenslotte ben ik ook trots op de verbinding die tijdens dit feest voelbaar is. Zodat we gaan jong en oud samen in een mooie optocht, samen het feest vieren. Ik wens jullie allemaal veel succes, maar bovenal veel plezier. En dan sluit ik af met de Borsberger schuttersgroep. Geef acht op Quebec. Die het uiten van een universiteit gaat ook weer gedaan en dat wordt toegesproken op de 14 jaar zo weg mond. Boven op een berg ontving Mozes 10 geboden. Boven op een berg sprak Jezus zijn mooiste woorden uit, de zaligspreking. Boven op een berg gebeuren bijzondere dingen. De hemel komt daar dichter bij de aarde. En dat weten we ook hier boven op een berg, waar de mensen omzien naar elkaar, waar we samen een hechte gemeenschap vormen en waar we vandaag schuttersvriendschap vieren. Ver buiten de berg, allemaal welkom op deze bijzondere plek. En zoals Mozes, zoals Jezus, zoals velen die een berg hebben bestegen, gaan ook wij hier vandaag bidden om zegen over deze dag. Heer, zegen dit federatiefeest. Zegen alle hier gekomen. Dat de onderlinge vriendschap, de band tussen de schutterijen, ons goed doet, ons dicht bij elkaar brengt. Bescherm ons op deze dag, houd de hemel daar gesloten en laat de beetje zon op ons neerkomen. En bescherm ons allen, opdat wij dit feest in goede gezondheid en echte verbondenheid mogen vieren. Daarom bidden we in uw naam, Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. Wel, ik wil nu horen aan de voorzitter van de Uruguay en de voorzitter van de Federatie Evenaren of ze die behandeling uitreden we leuk maken voor de Federatie. Dankjewel.
voorzitter, mogen we ook niet vertellen, en dat is geen fout. Geschiedenis geschreven is worden hier in Nieuwegein. Ik heb overal onder 1980 en 1972 waren 2 congressen, dat is misschien nog wel herinneringen van, en jullie zelf ook. 4 april 1960 kwam het zelf uit de deur niet meer hier. En ik denk die meeste, nu is het een Rutte-uitspraak, geen actuele herinneringen heb ik dat, daar heb ik geen bewijs van. Dus ik hoop dat we vandaag positief hele mooie herinneringen aan Nieuwegein 2021 mogen doen. Ik wens je allemaal heel veel succes in de optocht. Ik wil vragen aan de vervaardiger van spelen van het Limburgs volkslied. Iedereen, als ik niet de stuurmanheid heb, dus niet straks in de regels, mogen net zingen, dus ik ben eruit. En het woord is aan de vandaag. Op de plaats, rust, rust. Dankjewel.